dat ding. En dat is? Ik vind het goed dat het geen koper is. Wat heb je daar gedaan? Nou, hij zegt hartstikke goed. Ja, Rustig blijven. ja, dat was het beste. Een beetje vast gaan. Zie je? Zie je het? Vals haar. Dat is wel zielig hoor, dit is gewoon in de Wat buik. een prikkels die hebben joh. Zie je dat? Oh, dit is zeker een mannetje. Zo. Dat is helemaal niet de bedoeling. Om een karper of een zeeltje te vangen. Het is wel gebeurd. Dan heb ik me laten vertellen door een van de zeilspecialisten van Nederland. Pomp heet die, dat dit soort bulten die je hier ziet, dat wijst op het mannetje. Zie je dat? Ja. Zie je die bult? Ja. Dat schijnt de aanwijzing te zijn dat het een mannetje is. Oké. Dat heb ik pas geleden geleerd. Maar goed.